Minister-president Eugène Ruggenaat heeft bekendgemaakt dat de scholen op Curaçao tot zeker vrijdag 17 april dicht blijven. Op z'n vroegst gaan ze dus pas weer maandag 20 april open. Het centraal schoolexamen is in Nederland gestopt en er wordt nog steeds gekeken hoe we dat op Curaçao moeten opvangen, aldus Ruggenaat. Hij gaf wel verder aan dat de EVO-toets dit jaar niet doorgaat omdat de leerlingen lang thuis blijven. Ook gaf hij aan dat de scholen op Curaçao op dit moment extra worden schoongemaakt. Als de scholen open gaan moet er extra schoonmaakmateriaal zijn om de hygiëne op peil te kunnen houden. Op Curaçao is nog een persoon geregistreerd die besmet is met het coronavirus. Van een andere persoon is de uitkomst nog niet duidelijk, aldus dokter Izzy Gerstenbloed vandaag tijdens de persconferentie. Hij gaf verder aan dat nog steeds wordt onderzocht hoe de werknemer bij laboratorium ADC eerder deze week besmet is geraakt. Gisteren werd bekend dat er een medewerker bij het ADC besmet is met het coronavirus en volgens Gerstenbloed is het van belang te weten op welke manier de man besmet is geraakt. Minister van Justitie Quincy Kirigori legde vandaag uit waarom gisteren een groep Curaçaose studenten is teruggestuurd naar Nederland. Ze waren eerder die dag aangekomen met een KLM-vlucht, maar bleken niet meer ingeschreven te staan op Curaçao. Ze zijn woonachtig in Nederland en daarom zijn ze teruggestuurd, aldus Kirigori. Hij gaf verder aan dat Curaçao zich niet kan veroorloven alle Curaçaose studenten die nu in Nederland zijn terug te laten keren. De kans op veel meer besmettingen met het coronavirus is daarvoor veel te groot, aldus Kirigori.